start van Joren Seelen. Dat betekent dat... ...dat Wout Veugelen zich mag melden aan de start. Langs de linkerzijde mag hij zich gaan opstellen. De start van Bas Del Rie, hij is eraan begonnen. Dat betekent dat zijn voornaamgenoot Bas van den Einde zich mag melden aan de startkraag. Links staat ook wat Veugelen staat geslaagd. Daar is hij bij deze aan zijn tijdrit begonnen. Wat Veugelen, Abel Tiebergijn wordt aan de start verwacht ondertussen. Oudhuizen en Belgisch kampioen Noor van den Dijk. Ze mogen de bloemen erbij nemen. En uiteraard ook de geschenken die daar allemaal uitgestald staan hier op dat podium van dit Belgisch kampioenschap. Ze zullen zijn klaar voor het volgende podium. Mayu de Jong, Christophe. Dames en heren, we krijgen de huldiging van het Belgisch kampioenschap tijdrijden voor de jongens 12-jarigen. Op de derde plaats zijn winnaar van de bronzen medaille, Wout Veugelen. Hij mag de medaille nemen. Wout neemt de medaille maar. En dan mag die ophangen en dan op het podium gaan plaatsen met uw applaus, Wout Veugelen. Tweede plaats, deuxième plaats, medaille d'argent, zilveren medaille voor Cas van Loken. Voor hem de zilveren medaille, jij mag omhoog en dan mag hij op het podium plaatsnemen. En dan de nieuwe Belgische kampioen tijdrijden bij de jongens 12-jarigen. Uw applaus voor Sander Willems. Hij mag eerst die trui omhoog en dan de medaille erbij nog. Maar eerst die prachtige kampioenentrui voor Sander Willems. De beste in deze tijdrit. Voor het Belgisch kampioenschap voor de jongens 12-jarigen hier in Hoogstraten. Dan die gouden medaille er nog bij. Met uw applaus, Sander Willems. Dan vragen wij nu nogmaals de aandacht voor de nationale hymne. Belgisch kampioen Sander Willems, Cas van Loken, zilveren en blauw, vullen en brons. Ze mogen de bloemen erbij nemen. En uiteraard ook de geschenken die allemaal uitgestald staan. De geschenken van Limar Pralines, van de Aardbeien, de tomaatjes van Hoogstraten. En uiteraard ook het geschenk van Hoogstraten. Met uw applaus, Belgisch kampioen Sander Willems, zilveren voor Cas van Loken en brons voor Wout Veugelen. En dan mogen de ouders of verzorgers of verzorgsters uiteraard de geschenken mee komen halen. Uitslag bij de meisjes 14 jaar, 1 dus en 8. Dus dat valt zijn toegang.
dat vijf op totaal. Hoe ze shoppen dat muziek. Maar het zijn weer heel goed achter, hè? Ja, het zal het nu zo. We hebben vijf ronde wedstrijd, mannen. Voor dit Belgisch wijnkampioenschap bij de jongens. 12 jaar jong. 4, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Succes, jongens. We zijn gestart met het Belgisch kampioenschap. Hier in Hoogstraat bij de jongens. 12 jaar. 5 ronde wedstrijd. Nous avons 5 tours à faire en totaal. Krijgen ze kinderen nog altijd met een compact peloton. Komen we richting de bel, richting de laatste ronde. Dernier tour, laatste ronde, jongens. Laatste ronde, dernier tour. Hier krijgen we ze, dat compacte peloton met nog altijd die man met de druk nummer 15 aan de leiding. En dat is Ronald Versluis. Waar enkele renners het wat moeilijker krijgen om dat tempo te volgen. Maar in ieder geval. Nog altijd gegroepeerd het peloton met iemand op de allerlaatste ronde van dit Belgisch kampioenschap. We krijgen hier nog de passage van twee renners, met name Emile Poite en ook zouden we daar nog bij zitten. Voilà, dat waren de mannen die we hier nog zagen voorbij komen hier achter dat peloton. We zien ook de wagen met de groene vlag nog niet, dus die moet nog voorbij komen om. Ze zijn echt van heel veel gerust hoor. Ze zijn hoofdzakelijk aan de linkerzijde. Dat is de laatste ronde. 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 De laatste. We zitten hoofdzakelijk aan de linkerzijde. Dan zitten ze al met een paar man samen. En nu de laatste 100 meter in. Ja! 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 Uw papa die was nu ook aan het zoeken en je hebt je mama nog niet gezien. Alleen u. Uw papa zei alleen dat je van veel te vroeg begonnen bent. Ik dacht dat ik kon. Op 200 meter van de meet. Ja. Hey, maar gaat een goede voorsprong, hè? Ja? Gaat een goede voorsprong. Ja? Goed gedaan. Ja. Amai, zeg, kom, we gaan naar de agenda, want uw papa is die kant op. Van het WK bij de jongens 12 jaar gewonnen, dat wordt een podium hard genodigd. Mats de Ridder, de bronzen medaillewinnaar. Sander Willems, de man die het zilver gaat krijgen. En de nieuwe Belgische kampioen, Wout Veugelen, zijn de mannen die men verwachten voor die blote kick. Dames en heren, mag ik uw aandacht vragen voor de huldigingsplechtigheid die op het punt staat van te beginnen. Na afloop van het zo pas betwiste Belgische wegkampioenschap hier in Hoogstraten bij de jongens 12 jaar jong. Mesdames et messieurs, votre attention s'il vous plaît pour la cérémonie protocolaire après le championnat Belgique sur route chez les garçons de 12 ans disputés aujourd'hui ici à Hoogstraten. In deze wedstrijd, geëindigd op de derde plaats, en hij mag zo meteen de bronzen medaille ter hand nemen en hij gaat die zelf mogen omhangen. Op de derde plaats, medaille de brons, was je plaats, applaus voor Mats de Ridder. Proficiat, Mats. Het is de Oost-Vlaamse provinciale kampioen die derde geworden is in dit Belgisch kampioenschap van vandaag. De bronzen medaille is voor hem bestemd.
Langs de andere kant van het podium staat de nummer 2 van dit Belgisch kampioenschap. Hij krijgt zometeen de zilveren medaille. Dus in plaats van aujourd'hui, een medaille d'argent. Uw applaus voor Sander Willems. Proficiat Sander. Maar de allersnelste in de sprint voor de Belgische titel. En bijgevolg dus Belgisch wegkampioen bij de jongens 12 jaar 2021. Champion Belgique, maillot tricolore, geen medaille d'or, Belgische kampioenentrui en gouden medaille. En het overwinningsapplaus voor Wout Veugelen. Eerste trui, Wout. Want anders gaan we de medaille niet meer zien op de foto's. Dat is niet de bedoeling. Die mag fonkelend en wel natuurlijk mee prominent in beeld komen straks op die foto's. Eerste tricolore trui. Die mag je zelf aantrekken. Dat is nog altijd volgens de huidige corona-voorschriften dat de renners en de trui en de medaille zelf aantrekken en zelf omhangen. De gouden plak, daar is ze voor de nieuwe Belgische kampioen, Wout Veugelen. Graag uw aandacht voor ons nationale volkslied voor de Brabant Sonne. Mesdames et messieurs, wat gaat ons chance, s'il vous plaît, pour l'hymne national. Chapeau mannen, applaus is voor hen bestemd. We hebben bloemen klaar liggen, jongens. En die mogen de lucht ingestoken worden. Dan gaan we, wanneer we ze terug op het podium hebben, nog een mooie foto kunnen laten nemen met de bloemen in hand. En u weet dat ze namens de stad Hoogstraat en namens het organisatiecomité van die PK heel wat dingen aangeboden krijgen. We zien heerlijke aardbeien, we zien overheerlijke tomaatjes, we zien chocolade en nog vele, vele andere dingen. Dus ze gaan terug wat helpende handen nodig hebben om het allemaal gedragen te krijgen. We gaan ze nogmaals belonen met een slotapplaus voor Mats de Ridder, Sander Willems en Wout Veugelen. Proficiat jongens, chapeau man. Voilà, en de mama's en de papa's die mogen wat komen helpen dragen.